Leden van het Europees Parlement, dames en heren. Dit parlement heeft zich de afgelopen jaren sterk gemaakt voor een gelijkwaardige rol van vrouwen in defensie- en veiligheidsbeleid. Dankzij uw inzet zijn er belangrijke stappen gezet. Maar er is ook nog een lange weg te gaan. Net als in Nederland. Bijna 45 jaar geleden ging de Nederlandse krijgsmacht op de schop. Vrouwen mochten overal meedoen. We mochten vliegen, varen en vechten. En dat was een grote stap. We kregen gelijke rangen, gelijke functies, gelijke kansen. Maar geen gelijkwaardigheid. Want meedoen betekende aanpassen aan een systeem dat nooit voor ons was ontworpen. Een systeem waarin de standaard militair, lees, een man van 1,80 met brede schouders, de maat bleef voor alles. Van beleid tot uitrusting, van training tot besluitvorming. Dus ja, we mochten binnenkomen, maar de deur bleef op maat gemaakt voor iemand anders. En dus zeg ik vandaag, het is tijd dat de reference man met pensioen gaat. Hij heeft een lange carrière gehad, maar het wordt hoog tijd voor een frisse blik. Het is tijd voor beleid dat vrouwen niet langer buitensluit. Want zolang de standaard militair een man blijft, in beleid, training en materieel, blijven we een krijgsmacht bouwen die niet voor iedereen werkt. Uniformiteit zit in ons DNA. Het geeft structuur, duidelijkheid en samenhang. Maar uniformiteit mag nooit betekenen dat je jezelf moet verliezen om erbij te horen. En toch zie ik dat gebeuren. Vrouwen die zeggen, ik ben nu one of the guys. Nee, dat is niet de bedoeling. Je zou trots moeten kunnen zeggen, ik ben one of the girls. En dat zou niets moeten afdoen aan je vakmanschap, je leiderschap of je plek binnen de eenheid. We moeten stoppen met vrouwen laten passen in een systeem dat nooit voor hen is gemaakt. Waarom? Omdat de wereld om ons heen duidelijk genoeg is. Een sterke krijgsmacht is onmisbaar. Meer mannen? Ja. Maar ook veel meer vrouwen. Niet alleen in Nederland, maar in alle Europese krijgsmachten. Niet omdat het moet, maar omdat we niet zonder kunnen. Toch blijft de instroom van vrouwen achter. Vorig jaar liet ik onderzoek doen naar hoe vrouwen naar defensie kijken. De uitkomsten glashelder. Ze waarderen defensie, maar zien zichzelf er niet in werken. Niet omdat ze niet willen, maar omdat ze niet weten waar en hoe ze passen. Waar mannen vaak al enthousiast worden van het zien van een straaljager of een marineschip, stellen vrouwen andere vragen. Waar gaat dat schip heen? Waar gaat dat vliegtuig heen? En wat ga ik daar dan doen? Als we niet goed inspelen op de informatiebehoeften van vrouwen, sluiten we onbewust een grote groep uit. Niet door opzet, maar door een gebrek aan verbeelding. En dit gaat verder dan communicatie. Kijk bijvoorbeeld naar onze uitrusting. Jarenlang was ons scherfvest perfect. Voor een man van 1,80 meter met brede schouders. Voor een vrouw meer een dwangbuis. En pas recent is er uitrusting geïntroduceerd die beter past bij vrouwenlichamen. Dit is een Europees vraagstuk. Landen zoals Roemenië nemen initiatieven om scherfvesten op maat te maken. En samenwerking binnen de EU kan dit proces versnellen. Of kijk naar de inrichting van schepen. Toen we vrouwelijke marinecollega's en engineers vroegen mee te denken, kwamen ze met slimme, praktische verbeteringen. Meer comfort, betere indeling, slimmere ruimtes. En wat bleek? Die verbeteringen, die wilden de mannen ook wel. Niet omdat het schip er minder operationeel van werd, maar omdat het gewoon beter werd ingericht. Efficiënter, logischer, comfortabeler. Inclusief beleid is geen vrouwenbeleid, het is goed beleid. Punt. Dat is de kern van mijn boodschap. We moeten stoppen met vrouwen laten passen in een systeem dat niet voor hen is gebouwd. We moeten een systeem bouwen dat past voor iedereen. Uniformiteit mag nooit leiden tot uitsluiting. En die verandering stopt niet bij onze eigen organisaties. De EU heeft altijd resolutie 1325 ondersteund. Laten we dit met kracht doorzetten, als een gezamenlijke opgave voor alle lidstaten. Vrouwen spelen een cruciale rol in veiligheid en conflictpreventie. Niet als toevoeging, maar als essentiële schakel in duurzame vrede en stabiliteit. En toch blijven vrouwen ondervertegenwoordigd in besluitvorming. Ze mogen er zijn, maar ze krijgen niet altijd een stem. Ze zijn aanwezig, maar hebben niet altijd invloed.
Ik heb het zelf ook meegemaakt. In Afghanistan had ik ooit een afspraak met het ministerie van Transport. Maar ze wilden niet met mij praten. Ze vroegen om een mannelijke collega die namens mij zou kunnen spreken. Ik was daar, maar telde op dat moment niet mee. Dat moment liet me zien hoe diep dit probleem geworteld is. Niet alleen binnen organisaties, maar in de manier waarop we wereldwijd besluiten nemen. Vrouwen mogen er soms fysiek zijn, maar dat betekent niet dat ze meetellen. En dat is precies waarom het niet genoeg is dat vrouwen aanwezig zijn in conflictgebieden en vredesprocessen. Ze moeten invloed hebben. Niet omdat het eerlijk is, maar omdat ze de helft van de samenleving vormen. Omdat ze unieke perspectieven en oplossingen inbrengen. Omdat we anders kansen missen. Leden van het Europees Parlement, de keuze is aan ons en aan u. De krijgsmacht heeft meer mensen nodig, meer dan ooit. We kunnen het ons simpelweg niet veroorloven om talent te verspillen. Maar dat doen we wel, zolang we beleid maken voor slechts één standaard. Mijn oproep aan u is simpel. Stuur de reference man met pensioen. De EU werkt aan meer gendergelijkheid in defensie, maar het moet sneller om echt verschil te maken. Stel dus bij elke beslissing de vraag, voor wie werkt dit? En misschien nog belangrijker, wie laten we, ongewenst, buiten de boot? Dit gaat niet alleen over vrouwen, het gaat over iedereen die zich nu nog niet aangesproken voelt door de krijgsmacht. Iedereen die zich afvraagt, is dit ook een plek voor mij? Het antwoord op die vraag mag nooit misschien zijn. Het moet volmondig ja zijn. Want alleen een krijgsmacht die echt voor iedereen is, kan het volle potentieel van onze samenleving benutten. Inclusie is geen luxe, het is een strategische noodzaak. Onze veiligheid hangt ervan af. Dank u wel.